Goedemorgen allemaal, ik ben Randy Randeski. Ik loop mijn stage bij Nobamaker bij PG Afdeling. Vandaag ga ik mijn presentatie geven over de module zorg, ethiek en moreel besluitvorming. Ehm, ja, hier ga ik presenteren. Mijn casus. De heer is 87 jaar, woont sinds kort bij Obamacare. Hij heeft bewust voor deze locatie gekozen omdat hij vroeger in dezelfde buurt woonde en er veel herkent van de omgeving en mensen uit de buurt. Door de voorschrijdende dementie wordt de heer echter steeds moeilijker om zelfstandig de weg terug te vinden. De afgelopen dagen is hij regelmatig door een bekende buurt teruggebracht naar de Obamacare. Omdat de afdeling open is, mag de heer vrij naar buiten gaan. Als de hier het wandelen zou worden verboden, heeft dit ook nadelige gevolgen. Hij kan hierdoor onrustig en geagiteerd worden, wat zich kan uiten in agressieve gedrag. Het beperken van zijn vrijheid kan leiden tot frustratie, gevoelens van opgesloten zijn en een verlies van eigenwaarde. Daarnaast spelen cultuur en sociaal leven beschouwelijke aspecten. Voor de heer heeft wandelen in zijn vertrouwde buurt een diepe betekenis, omdat hij zich hierdoor verbonden voelt met zijn verleden en zijn omgeving. Vanuit leven beschouwelijk perspectief staat zijn vrijheid en eigen regie symbool voor waardigheid en zingeving. En tegelijkertijd ontstaat er een moreel dilemma, autonomie van kwaliteit van leven van de heer versus veiligheid van de heer en verantwoordelijk van zorgverlener. Autonomie en kwaliteit van leven. De heer hecht waarde aan zijn dagelijkse wandeling. Dit geeft hem vrijheid en eigen regie. En voor veiligheid en verantwoordelijkheid van zorgverlener. Door zijn dementie verdwaalt hij steeds verkeer en let hij niet goed op in het verkeer. Dit brengt hem zelf en anderen in gevaar. En hitpunten voor mij als studentverpleegkundige. Ik voel dat ik hem zijn vrijheid niet wil ontnemen, maar tegelijkertijd de verantwoordelijkheid draag om hem te beschermen. Waarom heb ik deze gekozen? Persoonlijke ervaring, 2,5 jaar geleden heb ik zo'n situatie meegemaakt. Toen zag ik hoe de autonomie van een cliënt met dementie sterk werd beperkt en veiligheid boven alles ging, zelf tot afsluiting. Dit leidde tot verlies van kwaliteit van leven en uiteindelijk tot zijn overlijden. Destijds wist ik nog weinig en volgde ik mijn collega's zonder kritisch te kijken naar de alternatieven. Nu wil ik juist laten zien dat ik als verpleegkundige een andere weg kies. Zorg die niet alleen veiligheid biedt, maar vooral de autonomie en waardigheden van de cliënt en respecter. En ik kies in deze casus bewust voor een zorgethische benadering, omdat ik mijn werk als verpleegkundige merk dat zorgsituatie niet alleen om regels en protocollen draaien, maar vooral om relatie met de zorgvrager. En ik heb deze casus gekozen omdat een morele spanning tussen autonomie en veiligheid van de heer. Dit maakt het een waardevolle casus om te bespreken. En hier heb ik voor deze casus Toronto-model toegepast, omdat het een praktische kader biedt om zorgethisch te redeneren. En door dit model toe te passen, laat ik zien dat mijn keuze niet alleen praktisch, maar ook moreel verantwoord zijn, met oog voor autonomie en veiligheid. En voor oog hebben we voor zorg, als verpleegkundige, ik toon aandacht door de situatie te signaleren en te erkennen dat er hier een zorgvraag ligt. En voor ervoor zorgen dat, als verpleegkundige, ik neem de verantwoordelijkheid om dit bespreekbaar te maken met het team, familie en andere disciplines. En voor zorgen. Ik gebruik mijn competentie om zorgopties aan te dragen die de veiligheid en vrijheid van de heer waarborgen. En voor reageren op de zorg. Ik observeer hoe hij reageert op de gekozen oplossing. Ik blijf evalueren of zijn emotie, veiligheid en kwaliteit van leven in balans zijn. En voor zorgen met vertrouwen. Ik werk samen met alle betrokkenen en ik erken dat zijn vrijheid, autonomie en zingeving belangrijk zijn en dat zorg hierop afgestemd moet worden. En voor de communicatie, in de communicatie met de heer houd ik rekening met zijn dementie en sluit ik aan bij zijn belevingswereld. En ik gebruik hier luisteren, samenvatting en doorvragen. Voor de luisteren, ik luister actief naar wat de heer zei en observeer zijn non-verbale signalen, omdat dementie zijn taalgebruik soms beïnvloedt. En voor samenvatten, ik geef een eenvoudige woorden terug wat hij vertelt, bijvoorbeeld. U zegt dat u graag wil wandelen omdat u daar rust in vindt en de buurt voor u herkenbaar is. En voor doorvragen, op een respect manier stel ik verdiepe vragen zoals
Wat maakt die herkenning van de buurt zo belangrijk voor u? Hiermee verhelder ik zijn behoeften en gevoelens. En het Topoi-model helpt om beter aan te sluiten bij de communicatie en beleving van de Heer. Voor de taal, ik gebruik korte en eenvoudige zinnen en herhaal waar nodig. En voor ordening, ik probeer te begrijpen hoe de Heer werkt. Orden voor hem is wandelen een dagelijkse routine. Een bron van vreugde, terwijl wij als zorgverleners vooral de risico zien. En voor personen, ik houd rekening met de Heer als persoon met dementie. ehm, maar ook met de betrokkenheid van buren en familieleden. En voor organisatie, Obamacare is op een afdeling waardoor bewoners vrijheid hebben. Dit maakt het dilemma tussen veiligheid en autonomie extra zichtbaar. En voor intentie, ik ga uit van zijn positieve intentie. Hij wil vrijheid en herkenning, geen gevaar veroorzaken. En ook de basiswaarden van T zijn toepasbaar. In individualisme, de Heer sterk aan zijn autonomie en in context zijn vertrouwde buur geeft hem houvast en betekenis. Iets waar ik in mijn communicatie rekening mee hou en voor de tijdbeleving. De Heer leeft vooral in het hier en nu. De wandeling van vandaag is voor hem belangrijk zonder dat hij stilstaat bij de mogelijke gevaren. En dan, hier is een waardenschema. Ik heb een waardenschema geschreven van de hier, autonomie. Omdat de cliënt omdat de cliënt staat centraal, daardoor de autonomie is belangrijk en moet respecteren. Keuze van de cliënt worden gerespecteerd, zelfbeschikking wordt gewaarborgd. En voor vrijheid, de heer mag zoveel mogelijk zelfstandig bewegen binnen veilige grenzen. En voor de oordelen vrijheid vergroten bevordert welzijn, maar er is risico op verdwalen of gevaar. En voor welzijn of kwaliteit van leven, de heer mag dagelijks activiteiten uitvoeren die hem plezier en betekenis geven. En feite, de heer wandelt dagelijks in zijn vertrouwde buurt en heeft contact met bewoners. En voor de orde welzijn verhoog is essentieel, zelfs als er kleine veiligheidsrisico's zijn. Balans met autonomie is nodig. En waarde voor mij als verpleegkundige, respect zeker, als verpleegkundige, dan moet ik keuze en wensen van een cliënt zoveel mogelijk respecteren. En voor de oordeel, autonomie respecteren is belangrijk, maar kan conflict met veiligheid. En voor verantwoordelijkheid van veiligheid en kwaliteit van de zorg, dit is belangrijk. En vrijheid vergroten bevordert welzijn, maar er risico op verdwalen of gevaar. En voor professionaliteit, als verpleegkundige werk ik samen met team en organisatie beschermen naleving protocollen. Dus als verpleegkundige, dan moet ik professioneel handelen en keuze goed verantwoorden. En voor een familie, zorgzaamheid. Familie biedt emotioneel steun bij zijn dagelijkse activiteiten. En voor de oordelen zonder begeleiding voelt hij zich onzeker en onveilig. En verantwoordelijkheid, de familie zeker verantwoordelijkheid voor de Heer. En voor de bescherming, familieoverleg met zorgverlener over veiligheidsmaatregelen. Ja. En nou komt morele vraag. Moet de zorgverlener zijn autonomie respecteren boven zijn veiligheid? Dus het dilemma bevindt zich in de fase 2. Waarom? Want er is al oog voor zorg. Iedereen ziet dat de Heer risico loopt, verdwalen, verkeer en dat wandelen tegelijk belangrijk is voor zijn welzijn. Het dilemma ontstaat bij verantwoordelijkheid nemen. Wie neemt de verantwoordelijkheid om de juiste balans te vinden tussen veiligheid en autonomie? En het conflict autonomie versus veiligheid hoort dus bij het nemen van verantwoordelijkheid, want daar moet de afweging worden gemaakt. En verband met de morele spanning, het appel dat de Heer op mij doet, is zijn wens om te blijven wandelen, ondanks de risico. Hij vraagt mij impliciet, zie jij mij als man die wil genieten van zijn laatste levensfase, of alleen als iemand die beschermd moet worden? Dit raakt mij als verpleegkundige omdat ik voel dat ik zowel zijn veiligheid wil waarborgen als zijn menswaardigheid wil respecteren. En relatie met context, zorgvrager.
waarde en vrijheid, herkenning in de buurt, kwaliteit van leven, sociale interactie. En voor mij als zorgverlener, waarde en veiligheid, verantwoordelijkheid en voorkomen van ongeluk. En voor familie wil geruststelling en veiligheid. En voor een Obamacare als instelling, beleid van open afdeling, autonomie staat centraal, maar veiligheid blijft zorgplicht. En voor handelingsdoelen, de doelen zijn autonomie behouden van de heer, welzijn vergroten en veiligheid waarborgen. Hoe dat ik dat doe? Binnen een week wordt een GPS-tracker geregeld, zodat de heer kan zelfstandig wandelen. Binnen 2 weken wordt er een wandelschema opgesteld samen met familie en vrijwilliger en zorgverleners. Bijvoorbeeld maandag wandelen met zoon, woensdag wandelen met de vrijwilliger en vrijdag wandelen met kleinkind, zodat hij minimaal 3 keer per week begeleid kan wandelen. En ook binnen een maand wordt geëvaluatie. En dan continu voor de zorg. Dus blijft rapportage en observatie. En schrijf op dossier van signalen en verwarring of gevaarlijk tijdens wandelmoment. En voor de methode, ja, dus ik kies voor dilemma-methode, omdat deze methode goed past bij de praktijkgerichte relational aard van het dilemma. Waarom dilemma-methode past? Want de methode is gericht op het expliciet maken van een moraal dilemma, waarbij twee moraal verantwoorde keuzes tegen elkaar worden afgewogen. Hier autonomie versus zijn veiligheid. Het stimuleert gestructureerde discussie over waarden, normen en belangen van alle betrokkenen. En het maakt het voor mij als verpleegkundige mogelijk om bewust keuze te maken, gebaseerd op zorgrelatie, context en kwetsbaarheid, in lijn met zorgethiek. En door deze methode kan ik zowel praktische oplossing als een ethische onderbouwing formuleren, zodat het handelen congruent is met de wensen van de heer en mijn professionele verantwoordelijkheid. En de betrokken familie, en de betrokken disciplines, hier is verpleegkundige, direct observatie en kennis van dagelijkse routine, arts, familie, activiteitsbegeleider, teamleiding en eventueel buurtbewoners. Elke van deze disciplines levert een uniek perspectief, waardoor het dilemma volledig kan worden afgewogen. En dit bevordert een geïnformeerde en gedragen beslissing, die zowel rekening houdt met de heer, autonomie, als met veiligheid en professionaliteit. En hier heb ik handelingsalternatieven gekozen, 3 handelingsalternatieven. Ten eerste technologie ondersteunen. De heer behoudt zijn zelfstandig door alleen te wandelen, maar draagt een GPS-tracker die zijn locatie in real-time doorgeeft aan zorgverleners of familie. Onderbouwing wetenschappelijk onderzoek laten zien dat geleidevrij wandelroutes gecombineerd met GPS de autonomie vergroten en het risico verdwalen verlagen bij ouderen met dementie. En de morele afweging. Deze optie respecteert de autonomie van de heer, maar brengt een kleiner risico met zich mee. En optie 2, begeleide wandelgroep met sociale interactie. De heer wandelen in kleine groep met de andere bewoners, begeleid door verpleegkundige of vrijwilliger. Dit combineert veiligheid, sociale stimulatie en plezier. Onderbouwing wetenschappelijk. Studie toont aan dat groepswandelingen de stemming, cognitieve functie en fysieke gezondheid verbeteren bij dementiepatiënten. Een morele afweging. Autonomie is beperkt, maar welzijn en veiligheid sterk verbeterd. Een wekelijks wandelschema met sociale begeleiding. Dus de heer volgt een vast wekelijks wandelprogramma waarbij hij elke dag met een andere begeleider wandelt, zoals een kind, kleinkind, vrijwilliger of welzijnmedewerker. Dit combineert autonomie, veiligheid en sociale interactie. En onderbouwing wetenschappelijk, fysiek voordelen, regelmatig wandelen, verbetert fysiek en mentaal gezondheid bij mensen met dementie, inclusief stemming en cognitieve functie. En sociaal voordelen, variatie in begeleiders, versterkt sociale interactie, vermindert eenzaamheid en angst tijdens het wandelen. En dan
Voordelen en nadelen. Optie 1, voordelen autonomie behouden en nadelen afhankelijk van technologie en morele schade laag, autonomie blijft, veiligheid redelijk gewaarborgd. En voor wandeling in groep, de voordelen veiligheid volledig geborgd, organisatie beheersbaar en nadelen verlies autonomie, mogelijk minder beweging en morele schade voor de heer, verlies eigen regie, vermindering levenskwaliteit. En optie 3, wekelijks wandelschema met sociale begeleiding. Voordelen autonomie deels behouden, veiligheid gewaarborgd. En nadelen verreisplanning, minder spontaan, maar de morele schade en de morele schade laag tot matig, balans tussen autonomie, veiligheid en sociale stimulatie. Dus afweging van de optie N, een maximaal behoud van autonomie met minimaal interventie, risico beperkt door technologie. Optie 2, maximaal veiligheid en sociale interactie, maar autonomie beperkt. Optie 3, goede balans tussen autonomie, veiligheid en sociale interactie. En besluitvorming tijdens de belvorming werd duidelijk dat de heer veel waarde hecht aan zijn dagelijkse wandeling, wat bijdraagt aan zijn autonomie, plezier en kwaliteit van leven. Tegelijkertijd is er een reëel veiligheidrisico door zijn dementie, waardoor hij kan verdwalen of een ongeluk kan krijgen. Besluit is genomen om de heer zelfstandig te laten wandelen, ondersteund door GPS-technologie, gecombineerd met de optie van een wekelijks sociaal wandelbegeleiding. Want dit respecteert zijn autonomie, bevordert zijn kwaliteit van leven en veiligheid wordt beheersbaar gehouden. De morele schade-risico op gevaar bij vrij wandelen of verlies van autonomie bij te veel begeleiding wordt hierdoor geminimaliseerd. En het biedt ook sociale stimulatie en structuur door het wekelijks schema, wat bijdraagt aan welzijn en vermindert angst. En doorslaggevende factoren, het belang van autonomie en welzijn van de heer, de mogelijkheid om veiligheid te waarborgen via technologie en begeleiding, evidence-based inzicht uit onderzoek naar GPS-systeem, wandelgroep en gestructureerde wandelsprogramma bij mensen met dementie, zorgethische principe van Toronto en oordeel van expert. Het advies van de huisarts en verpleegkundige specialist bevestigt dat fysiek activiteit cruciaal is voor welzijn en dat medicatie of sedatie als laatste redmiddel moet worden gezien. En literatuur en richtlijnen ondersteunen het gebruik van GPS en sociale begeleiding als veilige en ethische verantwoorde oplossing. En de inbreng van collega-verpleegkundigen heeft geholpen bij praktische uitvoerbaarheid en planning van wandelbegeleiding. En reflectie. Tijdens dit proces merkte ik dat communicatie met de heer uitdagend was vanwege zijn dementie en disoriëntatie. Tijdens dit proces merk ik de communicatie met de heer uitdaging. Zijn belangen, vrijheid en plezier behouden in het wandelen stonden soms hard op de zorgen van het zorgteam en zijn familie. En ik heb geprobeerd zijn autonomie te respecteren door zijn perspectief actief te benoemen in de morele casus en in de alternatieve handelingsmogelijkheden. En concreet betekende dit dat ik zijn stem niet liet ondersneeuwen door veiligheid alleen centraal te stellen, maar juist dit weer zijn wens en kwaliteit van leven werd de dichtde in de besluitvorming. En het proces van morele oordeelsvorming verliep stap voor stap. Eerst de morele vragen script stellen, daarna handelingsalternatieven formuleren en tenslotte een besluit nemen. Het hielp om de theorie van zorgethiek en van Toronto en beroepscode VN ernaast te leggen. Dit gaf structuur en maakt duidelijk dat moreel redeneren niet zwaar wit is, maar vraagt om voortdurende afstemming. De dialoog met betrokken disciplines leverde ook nieuw inzicht op, zoals het belang van een sociaal wandelsprogramma. Een leerervaring. Tijdens dit proces heb ik geleerd dit morele dilemma in de praktijk vaak niet volledig oplosbaar zijn, maar dat het belangrijk is om de schade zoveel mogelijk te beperken en iedere perspectief te erkennen. Ik heb ervaren hoe waardevol het is om theorie
te combineren met evidence-based oplossing GPS en wandelbegeleiding. Ook leerde ik dat morele beraad niet alleen een theorie oefening is, maar direct effect heeft op hoe wij als verpleegkundige keuze maken voor de kwaliteit van leven van patiënt. En verbeter pun, ik wil nog sterker leren hoe ik Randy, de stem. de 20 minuten zijn voorbij, Ja, helaas. dit is mijn bronlijst. Oké, Dankjewel. jij bedankt.